Het elftal van FCP Lim betreedt het oefenterrein van eerste klasser RSC Anderlecht. De wedstrijd wordt gefloten door een van de grootste scheidsrechters ooit, Frank de Blekeren. En dan schakelen we rechtstreeks over naar sportverslaggever Peter Morre. De aftrap wordt gegeven door Jeroen Martens en die speelt meteen zijn neef en maat Lars aan. Hoe kan het ook anders? De Schacht die zijn medemaats mee naar voren stuurt. En er wordt al goed gevoetbald. En hier een grote kans. En die bal gaat er net naast. Knap wat deze jongens allemaal tonen met vallen en opstaan af en toe. Maar opgeven, dat staat niet in hun woordenboek. Een vrije trap nu voor de ploeg van Lars. De Schacht stelt de muur op. Tussen snel uitgevoerd met Rune en Gerben. En Rune krijgt de bal terug. En die scoort. Knappe goal. Een high five met Nuitink en met Lars. Benny Konings, de trainer van FCP Lim, is ook tevreden met wat hij ziet. Rune, Gerben, kijk naar de bal. Kijk naar de bal. Nieuwe aanval nu met team De Schacht, maar goed verdedigend werk van Lars. Hier de stadsbader en dat is een Schwalbe. Die laat zich zomaar vallen, daar was zeker geen overtreding van Bram Nuitink. En dan is het een terechte gele kaart van de Blekeren voor deze fopduik. Tijdrekken, hè? Hier is De Schacht met de voorzet en de stadsbader knap gedaan. Lepelt hem in het doel. En de gelijkmaker is er 1-1. Geel plus geel is rood. Maar wel een tweede gele kaart voor het vieren van dat doelpunt door het uittrekken van zijn shirt. En dit is een overtreding natuurlijk van De Schacht op Lars Kolen. En dat is ook geel en een penalty voor het team van Lars. En Lars zelf achter de bal met de kans op de 2-1. Daar komt hij. En die bal gaat erin. Daar is het doelpunt, daar is het 2-1 en Lars is de held. Supermatch, Lars, supermatch. Tijd voor de persconferentie. Dat was een lastige wedstrijd, denk ik. Ging gelijk op. Alleen ik denk dat bij ons... Ja, we hebben één sterspeler, Lars. Die heeft vandaag een verschil gemaakt voor ons. Dus ja, uiteindelijk win je hem. Maar een moeizame zege. Lars, wat doet dat met jou om te horen van iemand als Bram? Tja, hij heeft gelijk. Zo is dat. Ja, Lars. Wat een dag. Ja, dankjewel. Het was een van de fijnste dagen van mijn leven. Hè. Dat is niks. En daar heeft hij voor gezorgd, hè?